Ik ben het beu. Jij mag vloeken, knorren, foef en kut zeggen, zelf in de klas rondlopen. En ik niet. Ik ook niet. Wij ook niet. Ja, maar foef, ik kan daar niet aan doen. Ik vind het zelf ook vreemd, alsof er iemand in mijn kop zit die dingen zegt. Heel vermoeiend. Foef. Ja, dat is gemakkelijk. Ik kan er ook niet aan doen dat ik dikwijls een grote mond openzet. En ik zeg ook graag shit en kut. Maar als ik dat doe, dan ontploft er aan huis. Shit, kut, shit, kut. Ik ben fan van fuck you puberke. Maar ik durf dat woord thuis niet te gebruiken hoor. Ik vrees dat mijn pa mij voor een week opsluit. Foef, ja maar ik heb dat niet onder controle. Foef, ik ben een toeretter. Echt, foef, foef. Een toeretter, zeker. Frida, kom aan zeg. Iedereen denkt dat ik grappig probeer te zijn. Foef. Maar dat is foef niet zo. Echt niet. Foef, het is mijn Tourette. Als het een probleem is en een naam heeft, dan mag het dus. Foef. En als ik mijn mond open doe, dan staat Raalmuis gereed om hem dicht te doen. Dat is discriminatie. Ik wil ook een Tourette. En veel. Waar kan ik dat kopen? Zie het al, een Tourette in een rolstoel. Dat is pas cool. Maar Frida. Foef. En nog iets. Dalia, ik vind het wel laf dat je zei dat de meeste musea aangepast zijn aan minder valide. Maar dat is toch waar, hè, Frida? Jij gaat met je ouders toch ook naar musea? Foef, zie je wel? Foef! Waar bemoei jij je eigenlijk mee, zeg? Ik wil niet naar die stomme verbeker en jij moet niet proberen om Raalmuis gelijk te geven. Je bent hier nog maar een paar dagen, dus moet je niet te pas en te onpas je bafel roeren. Maar Frida, ik... Foef, foef! Weet je wat? Ga naar huis en rang je daar je pennen maar goed. Zoals je dat in de klas doet. Daar ben je heel straf in. Blauw, rood, groen, zwart, netjes naast elkaar. En stop ze dan netjes in je pennenzak van... Hoe heet die trut? Billie Eilish. Die kip kan niet zingen en ze doet nog raar ook. Frida! Zwijg, mat. Ik dacht dat je aan mijn kant stond. En niet aan die van Madame Foef. Fuck you, puberke. Is maar eens iets over het Tourette. Ik heb dat gedaan.